geestelijke oren worden opgekomen en onze harten worden opgekomen, zodat het woord van de maken vol, voor het woord 30 en 60 en 100-vältig vrucht brengt. We zijn niet gekomen te waar de zijde geruid kon, zoals we nee komen zijn. Jezus, we zijn hier, wils we ervaren van een God, wat de weer, wat de essen, wat de kamp. En die leeft voor alle eeuwigheid, en doe leef wie. En ik zei, krijg nu, Holy Spirit, welcome here. Welcome, welcome, welcome. We will release your presence. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. We call upon your name, Holy Spirit. Just reveal Jesus. Reveal the Father. Boy, Jesus niet voor van jou like never before. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So ik entscheid me dat woord aan te nemen. En dat wordt mijn leven veranderen. Amen. Deze speakers hier schon zeggen. Kon je weer uitmerken? Deze beiden hier. En niet geen doel zeggen. En dit is een entscheidung. Dat wordt op de week afval. Ik ben niet gekomen om hieruit te komen, zoals ik niet gekomen ben. Wenn dat ze staat is, dan durf ik niet de gas vervoeren hier aankomen. Waarom wordt die gas vervoeren? Om bloß something ongewoon te doen. We hebben dat klaar gaan doen, te zijn ik niet gekomen. Amen. God zijn woord veranderd. Dat gaat niet aan titles, dat gaat niet aan mij, dat gaat niet aan John. Dat gaat aan mijn noem, en dat is Jezus zijn noem. En ik hoort wat gebeurt wordt in de eindigheid. We zijn in een tijd, waar het werkelijk probeert mijn wakker te blijven. Bij wat wil we zijn bij erwartung. En wie bij erwartung zijn, dat die liggen nog veel dollar liegen, wil we zijn dat missen. Die kan dat gleich abhalten, aber die will haben, dass die so das missen, in Excel dat missen. Met slopen, met veel zijn, met, nou joh, ik had oor hier, met, nou joh, nu hebben we wat gezegd. Dat wordt Gottes veranderd en dat brengt nieuwe levens. En dat is wat we hier verzenden. So, we zijn weer ruimer gegaan. En ruimer leert aan zeer veel. Want we bloß in de buurt van ruimer worden gaan, da hoort we zeer veel. Maar we gaan nog meer. Aber ruimer leert ons dat we zijn dood en de zin. Van wie nog niet Gott kennen, wie niet wahre geworden zijn. Die leert ons, de Griechen, de Heiden, de Gentiles, die zijn verloren in de wereld om God. De Juden hadden het gezag gekregen door Moses. Dat is wat Römer leert. En die leert ons dat niet de Heiden, niet de Juden kunnen geraad worden door een gezag. Dat we bloos door de genade en het geschenk van God. Bloos dat wat Jezus Christus ons gegeven heeft. Dat we kunnen geraad worden. Dat is de enige waar. En die leert dat het gezag is niet waargenomen. Dat is volkomen gemerkt. Dat gezag weiß ons bloos wo gerechtigheid laat. Gerechtigheid, dat is een troon. God zet op een troon, dat is de Heer van dat gezag van gerechtigheid. En dat bestaat uit feuer, wee. Dat is gerechtigheid. Justice, righteousness, truth and mercy. Justice is gerechtigheid. Waarheid. Gerechtigheid. En mercy. Zie ik dat daar heb teach? Justice, righteousness, mercy and truth. Die fire pillars. Bestaat de troon van God. Nu kon keiner dichtbij komen, wanneer we het bloed van Jezus gaan. En dat is wat Römer ons leert. Römer leert dat het einzig alleen door Jezus Christus zijn genoeg. En die wees ons voor het laat, wanneer we zware geboren zijn. En die hebben we veel geleerd van rechten. We zullen niet rechten, we zullen ons aannemen, zoals God ons aanneemt dat. Zoals Jezus ons een prijs voor ons getoeld heeft en door nu leven. En van daar zijn we bij Römer 15 vers 14, waar we dat maar lezen. Römer 15, 14. Dort sagt es, en ik zelf zie me zeggen van jullie, mijn broeder, dat ook jullie zelfs volgoud zijn, vol van alle erkenntnis en fähig en onder te vermoeden. Ze die zich zeggen dat aan jullie zelfs veel goud is. Dat jullie ook zelfs, vol goud zijn. Dat jullie vol van goud zijn. Wie wat wil Paulus zich zeggen? Willst du wist, dat wir wahre geboren Menschen. In Römer 5 sagt,
Wann vi vara i buren sen har vi den yes Gottes en doi haft loiv in ons nandi guten. Så wann loiv du ons nandi guten, dann sa vi, har vi viel godet in ons. In vers 15 zei, ik heb den über Driester geschrieben, Brüder, den te erinnern, wens die genode mij van God gegeven is, dat ik zal Jesus Christus in deiner zijn te de Heiden, te doen met God zijn evangelium, zodat het Opfer voor de Heiden ongenehm wordt, geheiligd durch den Heiligen Geist. Zegt de arme is genode gegeven, hem bold, op Engels zegt dat bold reden, te vermoeden. Nee, 3 zegt het op Plottisch, heb een 3 geschreven, zegt dat hij genoeg samt doet hij je. En wat meint van in als genoeg doet hij je? Dat wat hij eerst niet kan doen, dat kon hij niet doen. Wils genoeg dat wat we niet kan. Dat kan onder mij proeven. Halleluja. Is de Peter? En vers 14, 16. Dat ik zal Jesus Christus in deiner zijn te de Heiden, te doen met God zijn evangelium, zodat het Opfer voor de Heiden ongenehm wordt, geheiligd durch den Heiligen Geist. Ik heb also wat te riemen aan Christus Jezus en dingen die God ongoen. Wils ik voor mij niet wegen irgendwo te reden, wat Christus niet durch mij gewerkt heeft, om de Heiden ten gehoorzaam te brengen, durch woord in woord. Dit is mij zeer interessant, wat Paulus hier zei. Is er irgendwo te doen, dat is er schon. Dat zei je, je hebt mij zeer veel feedback, dat zei gemakkelijk. En dat zegt, ik wil mij, ik voor mij niet wegen irgendwo te reden, zegt hij. Wat Christus niet durch mij gewerkt heeft, om de Heiden ten gehoorzaam te brengen, durch dat woord in woord. Hij zegt, hij redt niet, hij wil zich niet te reden, wat niet al durch aan passiert is. Alles wat Paulus geschreven heeft, beleerd heeft, dat is passiert durch den. Wat zegt hij hier? Durch die kracht van tekens en winden. Durch die kracht van God zijn Jezus, dat ik van Jeruzalem aan en rondom met Illyrien volop dat evangelium Christus gepredigt heeft. Hij heeft het volop gepredigt en alles wat hij predigt, dat een woord in een woorden passiert. Paulus heeft niet bloß something gezegd wat hij niet gezien heeft. Paulus heeft het rein alle gezien wat hij geschreven heeft hij ook gezien. De deut niet irgendwo wat hij niet beleefd heeft. Hij zegt, ik had het een woord en een woord, heb ik dat beleefd, zegt hij. En als je het ook interessant van je even nu denken, dat dit doet niet worden, dit wordt alle verloren, ik doe het nu waarnemen während ik gezien. Waarom deed Paulus dit niet warning en zegt, de dag is meest eng, ik ben niet meer zo jong, en ik wil bald verloren in de tempting, dit woord in woord, durch tekens en winden. Hij je nog niet aan je dag van je zegt, wat dat te mij gekomen, waarom warnen de gingen, time? Waarom schrijven die dat niet op, dat het te mij komt? Waarom zeggen die niet, komt nu nog van gelegenheid is? Because allemaal wel die gezet zijn. Allemaal veel winden. Allemaal veel teken wegen woord, wils wir eine gefallene Welt leben. Dat zullen ons de vrouw melden, want wie geloven dat het voorbij is en het is niet meer voor ons. Waarom had de gingen de mensen niet gehoord? Waarom is dat niet geschreven dat het wordt zum komt? Ik denk dat is niet zum Ende gekomen. Weet je dat de Heilige Jezus Paul komt? Die weet alles. Die heeft op het duidelijkste gezegd wie God is. En openbaar den Mensch dort. Glaub je, dat wurde nicht openbaar gaan en zien, hoe dat het wordt zum Ende komen? Glaub je, ons zo'n klein jes, glaub je, wat dat niet voorhand kunnen hängen lopen en dat abschreiben, dat het wordt zum Ende komen? Dat niet some dame hier am Kern zijn huis worden die op einmal noch glauben, dat wir noch nicht zum Ende kommen? No, Gott ist nicht dumm. Heilige Jezus is nicht dumm. Heilige Jezus hat uns alles openbaar, sagt die Bibel, wer Gott ist. So, wenn die nicht haben geoordeeld wat alles zum Ende kommt, das nicht mehr für die in den Alten Testament ist nicht lesen, warum haben wir das da? Da wir uns niemand mehr verliehen, sein, das mal von Alten Testament. Wir haben von der, das ist jämmerlich, über die Christen zum Jungen, die sagen, wenn du was sagst, wenn du sagst, das in Alten Testament, dann drehen die sich wahr. Wenn wir den Alten Bund nicht haben, dann jagt es nicht in Nierbund.
Wenn Jesus nicht geboren wird, dann würde er nicht in Trieze nicht laten drauf geben. Wenn nicht in alle bent geeft, dan je niet in nie bent. Dat voelt zich erin alle top en harmonie. Dat harmonie, dat is rhythm. Wie man dat uitzien, wil we gaan heel de yes gekregen. Wat Paulus dit alle openbaar, dat hij wel ons kracht dood en nog meer openbaar. Wegen wat kon hij ons van deel, ik geloof die zullen om nog die openbaringen gaan als die jengen houden. Wegen wat? Wills tijd pass on, het pass on. Menschen krijgen meer openbaringen, die beleven meer met God, die zijn grotere dingen. Wills het leven kämpft niet mee van de Polenstoel. Petrusstoel, Johannesstoel. Wat Jezus is, wer du ist und wer du kämpft, der leeft. Du wie man wie Openbaringen schreien, Maya eruit schreien. Dat is opgeschreven, aber wills wieder nicht verstehen können, bleibt dort flach. Die Openbaringen sind da ben. Even, ik geloof veel, het hand de gingen zelfs niet moet verstaan wat hij opgeschreven had. Willst du schreiben durch im Helden? Yes. Wir sagen ja an Dinge, wir wollen ganz näher das Wahrheit, aber wir können es nicht verstehen. Stimmt das? Willst du kämpfen vom Jesus Gottes? Dan wil we niet zijn, ik geloof wil dat ik verstaan kan. Ik vertrouw wil dat ik wat hechtet geloof als mezelf. Ik kan God mooi met een geloof weer eeuwig leeft en weer dat wat hij zegt. Als ik me door vertrouwen of niet. Van jou zijn de gevallen, hier ben leeg, maar de geloven kon niet leeg gaan. De geloven moet opgebuurd worden. De geloven moet gestort worden. Wollt ihr dat es nicht glauben, wenn ich es durch den Tee gegangen? Von uns wenige getestet worden sind von allen Seiten an. Über jede Area, dann hast du nicht glauben. Glauben ist, was getestet worden ist und bestehen geblieben. Wenn du bist verfolgt worden, willst du sein, dass du zum Ende gekommen, du hast dann nicht dort zum Ende gemerkt, dann hast du nicht glauben. Das sind dort Gefäuer. Oder wo ich bleibe stehen, wenn alle Mond Rami mich verfolgt? Das hat echt glauben. Da wo ich sein, wo ich glaube. Wir können nicht sein, ich kann glauben, wenn das nicht getestet worden. Wir wollen nicht getestet sein, aber glauben haben, das ist allmählich. Gott ist ein Gott vom Glauben. Und wir singen am Glauben. Wir leben am Glauben. Wir beten am Glauben. Wir sagen Dankeschön jedes Mal für das Nieerscheinen Tag, willst wir glauben da. Vers 18. Nou, dit hoor ik al, maar dat moet je nog eenmaal lezen. Vers 18. Wil ik women niet veel wat te reden, wat Christus niet durch mij gewerkt heeft, om de heiden hem gehoorzaam te brengen durch woord en woord. Zeg wie van die wat gehoorzaam geworden zijn durch woord en woord? Dat is tijd. Dat is tijd. Gehoorzaam te zijn. Als we dat verstaan, kan dat woord aan de nek. Ik wil gehoorzaam zijn. Van jou merkt me dat nog niet zijn, maar ik wil gehoorzaam zijn. Ik wil something in mij zeggen, ik zal, ik word bestaan. Something in me sagt, het fehlt ihnen los zu lassen, und wollte etwas tun. Ich kann nicht sagen, woran, aber ich wollte tun. Wir haben Gott bloß tun lernen. Vers 19. Durch die Kraft von Teken zu wenden, durch die Kraft von Gott sein, yes. Das ist die Kraft von Gott sein, yes, was wir gekriegt haben. Der yes braucht Anerkennung. Der yes muss das wollen, dass wir die Anerkennung geben. Glaube ich irgendwer das, was in dein Leben, wenn ich einmal Anerkennung kriegt? Wenn irgendwer wat Geld hat verdient, die hast in keine Anerkennung. Wie lange wirst du glauben, dass dein Freund wird? Du spielst sein, das Mensch will mich hier nicht. Die gleicht mich nicht. Die will nicht von mir. Du musst dir den Jesus Anerkennung geben als uns Freund. Die will uns Gott sein, die tiefste Geheimnis schauen wollen. Die will uns wollen schauen, wo wir sind von frei geworden. Die will uns wollen schauen, wo noch ein Boom ist. Die will uns wollen schauen, wo ein Aufgut ist. Wo wir geerben haben mit alle Hell getauft. Vers 20. En zo habe ich mich geäuft, das Evangelium zu predigen, nicht nur, wo Christus genannt worden wird, omdat ich nicht auf einen anderen Sinn Grund bin. Aber so was geschrieben steht, der noch nicht von Arm verkündigt wird, sollen sein, in deutlich gehört haben, sollen verstehen. Halleluja, das ist einfach wie. Der du nicht sein und nicht gehört haben, die sollen verstehen. Wir sollen verstehen. Gott will, dass wir sollen verstehen. Gott will zweimal haben, dass wir hier sollen durch im Leben gehen und nicht wollten, wer er ist. Nicht wollten, wer wir sind. Unsicher, am Angst. Und ein euerachtet, sinnvolles Leben, Tag für Tag. Das ist nicht Gott sein perfekt Willen und Plan. Gott hat für jeder Mensch gesagt, don't wer wir sind, hat merkt schon Unterscheid. Ein perfekt Willen, die Willen zweiten Luten, was sein Willen ist.
Die wil haben, wie sollen uitvinden, wat sie wollen ist. Wat doen wir dort? Gott vertrauen. Gott glauben, dass das wahr ist. Dort glauben, was er gesagt hat, ist wahr. Dort claiming, dort receiving. Am Anbeten, am Danken. Und viele Mal weit wie Gott, was soll wir anbeten? Dat wordt lezen en dan wordt het ons reden en we twee reden. Dan we twee beden. En zijn, ik neem dat aan, ik geloof dat, ik weet je best voor wat je zegt, dat is du. Wat du bekend hast, dat bist du. Du bist ein Gott, wo du nicht liegen kannst. Da wo wir zweimal zweifeln, was wir beten sollen. Because we were ein perfect Gebet beten, gut channeling. Willst wir am Wort sein? Gott, Jesus ist das Wort. Und das Wort, das schön dies drin. Die Dienstnis können nicht überkommen. Die Dienstnis können nicht überkommen. Wenn wir hier sagen, in der Kreuzig, alles so schwere Wahl über meinen Kopf, die machst weiter, liches Meier. Das Licht, das überkämpft die Dienstnis. Die Dienstnis kann nicht Licht überkommen. Wenn wir einmal Licht answitchen, dann hast du Licht. Dann hat Dienstnis verloren. Und dort war einfach dein Leben erst an Christus Jesus. Wir haben Gott complicated gemacht. Ich weiß nicht wo. Dort so schwor. Wir jagen dort nicht. Gott ist nicht so complicated. Gott ist so einfach, dort ein kleines Kind zu glauben kann. Du, wie macht diese Worte aus ein kleines Kind? Du, wie macht, wie dort bekommen willst, wie man dort glauben kann. Wir können bloß dann glauben, wenn wir uns ganz demütigen und dort glauben, dass er nicht liegen kann. So während wir da gerade gut sind, gelehrt haben, wer Jesus ist, was gesagt ist, wer Mensch ist, wer Gott ist, was Gerechtigkeit ist, was Leben ist. Du, wie macht, wie wollten, die Kirche macht en gerechtigheid en einigheid tot leven. So, wenn die Kirche nicht soll en einigheid en gerechtigheid leven, wat doen we dan? Viele von uns, wir können nicht so viel was anderes als streden und jagen. Du hast so viel Confusion. Du hast so viel Jane Unsinn. Du hast so viel Akten, die dort und ja, das. Wo können wir an die Kirche bauen en einigheid? Die Kirche sind die Menschen, das ist nicht das Gebiet. Jesus seine Brut. Jeder wahre geborene Kind Gottes gehört zu der Brut. Und wo können wir die in Einigkeit führen? Wo können wir dort gewaschen wird sein an der Blut von Jesus Christus? Wo die der Antwort, wo wir dort können? Die Bühnen rum Gott seine Gegenwart. Und Gott seine Gegenwart leben. Das geht nicht am die, das geht nicht an mich, das geht nicht am irgendein System, als das geht einzigen Führer, den zu pleasen. Am Wort geht Jesus dort hier. Was sagt Jesus? Johannes 8:29 sagte, und der mir geschickt hat, es mit mir, der Vater lässt mich nicht allein, will sich alle Zeit tun, was ihm gefällt. Will sich all the time, I please him all the time. Das ist, was auf Englisch sagt, pleasing. Zum je voll Leben. So, wenn wir den Mindset wollen, aus Hell geworden haben, den Führer pleasing, da wollen wir uns nicht streiten, da wollen wir nicht jagen, da wollen wir nicht an einen Apostel gehen, da wollen wir nicht an einen Lehrer gehen, da wollen wir nicht an einen Prophet gehen, da wollen wir nicht an einen Pastor gehen, und dort wollen wir nicht an einen Evangelist gehen, dort wollen wir am Gott seine Gegenwart gehen. Wie bührt die Kirche rum Gott seine Gegenwart? Wenn er auf einmal so viel dort dreht, so schwör, dann sei wie ich mein Herr, ich glaube, wir haben hier bloß Opinions. Wie, what wird die pleasing? Wie kann viel Dinge sein und denken, was der dort den Führer pleasing? Sei wie hier habe ich ein Sinn, dort ist den Führer pleasing. Wenn jeder einer, der Heilige, wird diesen Sinn hat, dem Führer wird gepleased wird, wer wird dann evers rächen, jagen, streiten gegen uns? Nevers. Kein Punkt. Wegen wo nicht? Das ist sehr wie Amaroid, uns ihnen Wellen abzugeben. Ich hier diese Welt wie mir sagt, Krofall, Pastor Vlad, und viele von den Chanen vielleicht, die dort ein Interview, ein Prediger, ein junger Prediger. Und er sagt dort, von wie Dinge wollen entscheiden, wie früher, wo sind wir das? Wo wäre wir das? Jeder einer hat eine Opinion, jeder einer sagt, vielleicht ist das, und er sagt, auf einmal sagt er, weißt du was? Du hast genug Opinions hier.
Nu werden wir erstmal den Bruder fragen, what pleased thee? What's pleasing to you? All that haben wir hier, was wir glauben. But what's pleasing to you? Dann haben wir alles stil, dann zijn we ganz tevreden met wat de Bruder ons wat wezen. Dat krijgen doen, als ik dat dan jullie verstaan kan er niet. Maar ik zie hier tim dem Bruder pleasing. En wanneer ik hier zijn tim dem Bruder pleasing, wat keine ja maar onstal am huis van den Herr. Because we haben eine Meinung. Wem ist dort bekannt, Paulus sagt, einmal war einsam, eine Meinung. Ich habe nicht alle über ein Ding. Einer gleich das Art Musik. Einer gleich andere Art. Und der nächste gleich so ungetragen zu sein. Der andere noch anders. Einer gleich Ford, einer gleich Schaf, einer Dodge, einer gleich Nissan. Der andere gleich Niedhüsen, der andere sagt, ich gleich das Altmodische. Wo können wir nicht zum Einsam kommen? Redet von diesen Dingen, als wir zum Einsam kommen? Nicht more flesh. Nicht more flesh. That's unique to God. Wann wir es dort sind, so verschieden. Weil dort ist alles top Gott. Gott ist es dort. Dort ist Gott, der offenbart sich an den Menschen so verschieden. Aber wo meint er dann, in einsam sein? So Ding, als Jesus denkt, den Führer pleasing. Den Führer pleasing. Dort wordt u des. Dort wordt ik dood. Dat wordt den Führer pleasing. En dan leef ik voor mezelf. Wanneer ik niet dessen zijn had, den Führer te pleasing, dan wordt mir jagen zo leeg zijn en ik kwijt. Want u was wilt zijn, wordt niet den Führer pleasing, dat zijn doi, wer gegen alles maken wat zij, van wat bereid wordt, van dat niet verstaan kan, en wanneer dat vreemd laat. Die wordt immer wat zijn. Die wordt niet den Führer pleasing. Maar die wordt den Führer pleasing, die zijn, Herr, ik kon het goed verstaan. Want ik vertrouw de woorden van des geleerd. Ik vertrouw de zieken die, en dat wordt staan. En wanneer niet, dan wordt ik geroepen worden. Na, Punkt. Wir uns widerstreben. Gehen unter Zwing betalen. Ha, sollt ihr hier steht der Tag, was du siehst. Wo gleist du? Gleich ans Prediger, wirklich so, das, was du siehst. Meint ihr, was du siehst? Weet je dan met dat, wie krijgt met de slang en de stem betaald, wordt even betaald, van wie is de store omvang? Hat er dat werkelijk gezegd? Meint er dat werkelijk zo staat? Wie dan als u in de slang geven, wat u immer vrouwen hebt. Immer zegt, is dat werkelijk zo slim? Heeft God werkelijk zo staat gezegd? Dat kan niet zijn. En wanneer is met die conversation aanvangen, met die gemeenschap aanvangen, dan zijn we in trouble. Dan hebben we deel opgemerkt van Jezebel spirit. En wat is een Jezebel spirit? Dat is rein immer gegen alles wat God wil. En ik heb bij immer zeggen, God heeft gezegd. En Jezebel spirit wordt veel meer zeggen, God heeft gezegd. God heeft gezegd. Wegen wat te mensen om je Erde controle te brengen. En dit zijn niet plus, wat we zeggen aan Jezebel spirit, de champ van het Oude Testament van de Bibel, aber diesen spirit hat nicht bloß Brüste, den haben viele Männer. Von wie ein sein haben, dem Führer zu pleasen, dann will wir uns nicht mal so leicht manche Helden Worte sagen. Wegen Wort nicht, wird uns das Leben wichtig geworden. Uns ist dort auf einmal wichtig, was ich sage, ich sehe Gottes wichtig geworden. Ich glaube auf einmal, Gott lebt. En wegen der leeft, leef ik. En wils du leefst, dan ik hier hem den Führer pleasing. En wanneer ik dat denken ga, dan is mij niet nu manche Helden te strijden. Dan is mij niet nu manche Helden te rechten. Wils met de moed der gerecht wordt, mij ook gerecht wordt. Sie viele Kinder Gottes von der viele wollten nicht. Warum reden die immer schlecht über mich? Warum wird mir immer gerecht? Warum fühle ich mich so veracht? Warum fühle ich mich so verdammt, wenn ich dem ankomme? Willst du dort erstmal wie denken? Dort erst willst du über den Nächsten reden. Willst du es dort tun, glaube ich ganz sicher unter den auch. So du wen erst dort eine Zeit von Erwartung. Während dort eine Zeit von Erwartung erst dort mein Kinder Gottes mal abbauen. En wanneer Kinder Gottes worden opbouwen, dan worden de verlorenen geraakt worden. En de kranken worden geholpen worden. De lomen worden goed, de blingen worden zijn. En de doven worden hier, en de stammen worden reden. Because that's het woord Gottes. Hoe is einsam is, dem Führer te pleasing, dat wat passiert. Because dan op einmal wie dat Gott seine gehen wird.
Wir bühen nicht mal um uns, für uns, mit uns. No, wir bühen um Gott seine Jehen wird. Wir machen wollen, wir haben den Gott seine Jehen wird nicht gestorben. Gott aßt nicht, der auf einmal hier vor, nu kom ik nu dran, nu wasch mir die Jehen. No, das ist eine Entscheidung. Ich mag du nicht stoppen. Ich doe mich nu drin. Und da nur dat Häuser. Dat Menschen leben, die klinkjes van deze ziel. Viele von uns lernen, dass der so aufgehen. Viele lernen, ich will mal unterstehen. Aber das sind unsere Ziel. Wir müssen entscheiden. Entscheiden von der und sehen, Flucht. Dat Gott sein Wort. Und du weißt, wie weiten. Was nu. Und was kann Gott passieren? Von Menschen, Helge, keine Gottes Taub kommen. Und die sagen auf einmal, ich will dem Führer pleasen. Ich will das nicht aus dem Führer pleasen. Der auf einmal wird uns den Titel ganz verrutschen. Viele Christen sehen bloß den Titel. Die sehen bloß nur, die Mimo wurden anstellen. Wenn die Mimo wurden dann abloben. Wenn die Mimo wurden anhören. Wenn einmal jeden, was ich wollte. Wenn einmal wurden sie tun, was ich glaube. Dort ist nur ein Titel sehen. Du glaubst, du weißt. Aber wie man einmal tust, und ich wollte nicht. Jesus wollte. Ich sage hier zum dem Führer, please. Wie wir leben, glaubt ihr, die wollen alles? Wie kommt ver dat en daar aan? Kom maar einmal bij een dood. Je kon zijn, dat Herr, ik weet niet wat met dit ding aan te doen. Ik verstoor het niet. But what pleases the Father? Wat kan we hier in deze situation? Trag niet doen wat in Führer pleasing wordt. En dit is een persoonlijke, dagdagelijke leven voor jeder persoon, jeder Helja. Wenn wir das nicht haben, was bloß das hier, dann haben wir nichts. Dann haben wir nichts. Wegen wo nicht? Das ist nicht ein Grund. Die Grund, die mag persönlich sein für mein Leben, für dein Leben. Wo ich tust, das wird total. Wo ich tust sein, das wird ich wirklich sein. Wo ich tust, das wirklich wird total. Hier ist also bloß ein Schoten von wer wir wirklich sind. Und du wie mag wie tust anfangen zu tun. Wenn wir tust wollen anfangen zu tun, tust wollen im Führer pleasing, dann hier wird bloß Evangelium. Hier wollen wir niemand brauchen eine Servant sehen. Wir wollen niemand brauchen, wenn wir was nach Vater tun. Das ist was bloß einmal sein. Und Jesus sagt, wer das Gradste will sein, manche, die muss tun. Und Jesus sagt es das. Johannes 13 mit 17, der sagt es das. Jena mir lehrer en Herr in sein Reich, wills ik zie dat ook. Jesus sagt, Ginan mi lera, Ginan mi Herr, in dat Reich, ik zie dat, sagt er. Van nu ik de Herr in lera, jene wat wo gewaschen heb, zo zal die ook doen uren onder de voet waschen. Wils ik heb doen een bijspel gegeven, dat die ook doen zoals ik doen gedaan heb. Waarhaftig, ik zei je. Der muss wir hören. Wirklich, ich sage Ihnen, das ist wichtig, wenn Jesus erst zweimal sagt, dort ist wichtig zu hören. Er sagt, ich sage Ihnen, die Knack ist nicht gerade aus dem Herr, und nicht ein Geschenk, der gerade aus der am Geschenk hat, wenn die dort wollen, gesehen sind die, wenn die dort tun. Jesus sagt, ik kinan mi lera, kinan mi Herr, die zijn raak, wil ik zeggen. En dan neemt hij zich, toevallig, ik heb je dat alle lezen, en dan neemt hij zich zijn schouder op en borst de dingen, die dort ziet. Die dort niet somebody else zien. Ziet, met zien treden de dingen, de feit. En zegt, ik heb je een bijspel gegeven, zoals ik je gedaan heb. Zo zei je, zegt hij. Dat meint niet nur, wie reden, maar wie heute waschen wir ein großes Ding zu tun. Von der hast du nicht dort. Aber wo ist von der groß? Wo soll wir von der tun? Dort, wo wir von der dort tun, was Jesus hier tut. Wo Jesus heute waschen, dort, wo wir die Nächsten von der tun. Dort wir diese Anstellung haben von tun. Jesus sagt, dort die geschickt bist, erst nicht gerade aus dort die geschickt haben. Wer hat uns geschickt? Jesus. Wer war heute? Zijn we graden? Nee, we zijn niet. Ze zeggen, dort zei je wat ik gedaan heb.
So, wenn wir Erwartung sein, eine Veränderung an mir, an die Leben und an den Menschenraum, da wo wir mal anfangen zu tun. Wenn wir im Stunden gehen, wenn die dort sitzt, du fühlst, wem die abholen, oder die abholen. Wenn somebody schwere Dinge abluden, dann habt ihr die abluden. Wenn die von Jesus Gottes Wort hier stehen, viel gute jedem te Mut merkt die Mut. Du wordt allemaal gaan waren, zo zijn de hel Jesus wat zei, door den tipping, ja, den propina, dann du dort. Und er sagt, bedankt die willst die wir, dit soll uns nicht denken haben. Dit soll wir uns selbst tun. Und der anschaut dich bedeuten, dass wir das wollen wollen und das mir was wird. Weil ich da noch nicht so auf, ich habe heute im Jahr, die Kilometer 17. Da im Jahr, wo ich niemals begegnen und ein Smile. Wil ik zeggen, wel, ik zie zo dankbaar voor de bedoeling wat u gegeven hebt, dat vind ik niet irgendwo. Dem jaar wordt never vergeten te smilen. Du hast je leven geändert, zum du und te denken. Und wenn die mir sagt, halt dir das bei. Mein Leben ist wichtig, weil ich check zu anderen. Und wenn wir dort von anfangen, tust erstens dein, das meint anhand von dein. Jesus sagt, wer grabste, weil sein macht dein. So wenn wir plus aan waarschijnlijk hier alle wegen rumhängen met die phone en zaten en scrolling door en zo, dat is geen deiner, willst du wahrscheinlich auch wollen, dass du viel zu tun. Dat wil we niet meer vlees aan dat er veel te doen. Er hier in de kerk, plus einmal ein Kranz, so betragsam met vertalen alle andere doen. So dat beleven Eva, so dovi, so dom zavi. Wie dat vertaal zo gruwelijk zo, schijn alle andere doen op echt vertaal. Alle wegen moet ik ook hier aan vertaal. Vertalen is niet doen. Als je moet veel dat over het mes allemaal aannodig wordt wie vertaal. Mes allemaal niet plek veel dat. Wat vele moe, wie betoogstoen dat? Vele moe heb je bloos aannodig vertaald naar andere doen. De krantjes zijn door allemaal, die hebben zoveel te vertalen, die vergeten te doen. Want wie worden aanvangen te doen? Wie worden ons verwunderen wat God wat in ons leven doet. Want wie beleeft dat winter op het huis? Die wordt het komen join, en die wordt het doen. De deiner worden het aan, dit boete is te wien geworden. Die wordt er om daar zo, en het schijnt mij loon, die worden er aan. De deiner worden het aan wie Jezus is. De deiner schmijt wie nie in wien. We willen alle dit nie in wien, wat ons leven verandert. Tiet hem doen. Tiet hem doen. Thuis, am stoel, op de goos, aan de kerk. En dat maakt een mindset bekomen. Wie moeten ons ding houden? Wat moeten we ons ding houden? Wils wie glappen ze liggen de oude natuur en dat oude rood. Van bedoeld zijn wel. Van geloven somebody else wordt op. Deze vrouw had me, of veel meer die vrouw, dat ik veel van die gaan ook al. Wat merkt de nächsten zijn somebody else wat hingen die kom opbrengen? We hebben ons dit hier doen, dat van mijn garbage schmied somebody wat kom opbrengen. En van ik goed dat er in mijn koppel dort gaan zat, somebody wat kom opbrengen en er steht een afwas kom zat. En van de garbage mens goes even schat, somebody else wat je dan kom larig meer en dat is niet mij. En van die baard groot opleg, somebody else wat al goed mijn baard opmerken. Wat about die schwinsche straam? Und ich komme in die Hüse und sage mir am Stell und treibe mir die Schwiestram uit der Hand. Somebody what kom opbrengen. Van wat komt dit mindset? Hij dit moet je vragen. Hij nog never. Meest dit al veel aan op te komen. Van wat komt deze leven? Wer heeft ons gepredigt somebody else? Ik geloof ons niet verstaan. Ons niet verstaan wat de vriend is je in God heeft ons het velen. Somebody else. Tussen hem huis is dat de vrouw. Dat is somebody else. Maar wie is de somebody else in de kerk? Wie is somebody else in de kerk? Natuurlijk hebben we dat te ongesteld zijn, hè? No, dat was du. Dat zijn echt de somebody else. Der mindset moet zich switchen en we worden zijn, maar we worden daar dat revival beleven. Dat we worden aanvangen te doen. Die worden alle mensen der ophouden en de steuerlarig meer opstoen, want die komen van de veel te zaten. Die worden de koppels in de garbage stroom, want die zich ramstoen. Ik wil niet maar aan somebody else leren. Ik wil de garbage larig meer, dat ze niet arbeid. Want die dat zit op de paal is, dan zit die niet arbeid. Kijk, die wer dat zit in zijn arbeid is. Of course, we hebben rules. Die zijn ongesteld.
Aber im Frieden der deiner Wort den Segen beleven. Nicht bloß da wer sich sein Päuser verdeuen. Da wird der friedlich Segen. Und da wird belohnt worden von Gott. Wenn du lernst eine Promotion, wenn du lernst eine Raise, wenn du lernst eine Hacke, Jehoven, wo mal design zu sein, das ist schon wahr, aus allem uns deiner sein. Gott wird das zweimal ever sein. Der wird das niemals für jeden, wenn du dein wirst. Warum kriegt Jana einmal die gute Dinge? Warum gleicht den das einmal? Nu hast den das einmal waar hij gleicht. Wat je woord naar de Bibel nu dat is de deine. Du weh. Dat gute Ding war wie alle. Aber das Sterben und Abgeben, das ist so schwer, nicht so? Weil je wird mit ein Mindset bekommen. Wenn wir morgens abstehen, wir haben die Best, morgen früh, Kind, was haben wir die Best? Warum wir wenn du abstehst? Kein Menschen wohnen, wenn du im Bad büten bist. Umtragen, vernünftig schauen, wenn du im Bad büten hast. Dass du diese Falls, die hast, was du accomplished, vorig gemerkt, und dann dein Gut. Das, was uns Leben wirklich ist. Nicht, ich habe somebody but me done. Ich habe mir die Kekse angenommen, ne? Viele befriede Leben schaffen, so dass ich habe mir die Kekse angenommen. Dit doen maar echt van de wereld toestaat die aanlagen, glemmen de privat en garbage schmieden. Schmiedje straat naar worstjes draal. Wat heb je nachkomen? Wat blijft nog alles in de boetje te blijven als je boet gaat? Nog omgedraaid, een hekje draait alles. Wat je wat tijd van wie revival willen zijn. Thuis vangt het aan. Hier in ordnung te brengen. Families in ordnung te brengen. Dat een rhythm kan. Wat is een rhythm? Dat het in harmonie is. Uitbalancen hebben niet. Maar dat moet in harmonie bekomen. En rhythm moet dat bekomen. Dat ik dat harmonieren word. Dat we kan einbekomen. Nog keine Gemeinschaft hast du dit geschafft, du alles nicht. Dat einmal jeder einer der dein. Dat will die Familie wat schaffen. Dat will die Kirche wat schaffen. Dat will Gott sein Recht wat gebiet worden. Dat will Säulen worden gerat worden. Because die wollen nicht auf einmal mal sein, wenn dort die Christus dann verlegt die nicht sein. Da wollen die sein, wenn dort die Christus dann verlegt die doch sein. Weil sie kann je sein, würde dein. Ich kann je sein, würde berlich hast du extra Mile zu gehen. Ich kann je sein, würde sich berlich abgeben wird. Will's me. Dort wo die wat merken sein. Den Jesus verlegt ja. Nicht irgendwo ransetzen sein, somebody else. Somebody else. Du wegen wer wirklich die verloren gut auf Jöllen predigen. Somebody else. Somebody else what oh. Kann ich sein? Somebody else. That's on staying. Somebody else. Vielleicht begegnet den Saskia und kann da in die Wort geben. Vielleicht wird somebody else beter wir haben als ich. Vielleicht wird somebody else wat vom Helden yes hier. Vielleicht wird somebody. What about the somebody what niet bekomt? Because all the moon thinks somebody. That's an act. The best do. That's somebody. En van wie is dit voor een ontvang? Voor een revival beleven. Want wat het leven niet meer boring zijn. We worden niet meer aan strijden en jagen in die kerk. We worden lief hebben. We worden verständnis hebben van die zin. We worden weten wat Jezus getoeld heeft. We zijn losgekocht. We zijn het betoelde volk wat met bloed gekocht is. Wat hem niet in wind leeft. De bloed van Jezus Christus heeft mij vrijgezet. Den zijn winden heeft mij geheeld. Den zijn auferstehungskraft heeft mij geheeld. Du wen is de tijd te doen. Attentionally. Iemand bij. Die da einer, want die was im Sieg leben, die was met een Entscheidung merken. Met mij toe. Maar ik wil doen. Ik wil doen, wat niet maar somebody else en het zijn echt. Kijk je een verstaan, wat we worden bescheiden, maar dat niet maar somebody else wat zijn. Wat du wat van de kracht van eindigheid ben zijn. We hebben loten in Herren zijn huis het verste doen. We hebben dan loten het laatste woord. We hebben hier het laatste woord, dat was ook doen. We hebben de mensen gestoorde dieren op hem. We hebben de hoop zware dingen aan trouw en zaken naar het voet afdoen. Er het huis in de familie. Er hier in de tjoek, met de garbage vallen, we hebben laag meer. Maar de king is ik ze voorstellen dat ieder mij dat Freud spraat van het huis niet geleerd wordt. We hebben het gewoon afwaschen. Maar de toilets besiebert zijn. Want die er niet test, dan wascht dat links af en die er zit. En want die best moet dat testen, dan doe je op hier. Dat doe je, dit regel. We hebben het leven van ordnung. Van ordnung, dit van doen, wil Gott is God, wat de doen, wat de ordnung had. Want als je ordnung had, niet doen, dan heb je weer een hout gebleven.
Jesus kommer ofte bort til døgn. Altså, jeg ser ikke god til døgn for. Jeg ser ikke god til døgn. Vi har faktisk geschenkt. Så wer ist nicht gerade? Die Ehre Jesus. Jesus, die Deutsche wurde die Geschenke von der Not. Von uns von Leuten, die geschenkt haben. Okay? Wir wollen den Futter pleasing. Wir wollen doing. Dabei attentionally doing. Tschüss in der Familie. Wie, oh, stur. Tschüss, wer macht's denn? Of course, have you want to be understalden? Mit der Unterstalden, wie verlegt sein? Tschüss, habe ich unterstalden. Of je der Unterstalden warum? Wie verlegt sein? Wat haben wir nicht sein? Wat nicht so gejagt sein, dann sind die Spielste von der und Arbeit. Just the desire for God's great Lord Oinke. En ik zeg, ik zeg het schön. People say, God thou art the desires unto my dear. Maar dat is zo diep. Dat we van te doen. We hebben ook van te doen, het is niet zo story. Deze story niet met somebody else in schaduw. Maar wat in meaning. Deze story niet somebody else, bro. Voor zichzelf, bro. Dat is aan Jesus. We hebben de Bibeltekst is gevoelig heilig als society mensen. We zijn heilig die ware woorden. Over gesanctified. Geheiligt en gewaschen. Durch wat we met de voet van Jezus Christus als doen aan ons leven, uit ons ritueel, weer we doen. We worden so satisfied for what we were doing. We were triple more to minutes. Yes, de jonge mensen zijn samen van wie aan het samen zusammen komen. Over dat mensen van zijn zij toxic. Oh, this is toxic van jou. This environment is toxic. What about die was out here toxic zijn? Die was bestoeide leven. Was komen antwoorden tot de toxic is. Dit is niet voor mij. Dit is toxic. Weet je waarom ik voor die eerste je gleich niet te doen? Je gleich niet van de pressure is. Je gleich nicht, wenn ihr beim Überstand mit die Macht der Schnur abschnurren, dort Kind immer hoch, wenn den French schnell abwaschen. Der erste ist ein toxic, oh. Das gleiche ist es der durch. Have it doing. Und dann auf und leben. Da wollen wir uns Leute von wie doing. For dissatisfied like never from before. Wir wollen so zufrieden sein, uns zu freuen. Oh ja. What's in the Lord as I'm doing? What we doing for? Daarvoor heb ik God zo'n. Wat we doing for? Daarvoor heb ik God zo'n. We wollen God zo'n. Jezus heeft ons zo verspreid in Matthäus 4. Zelfs wat je Zeg je voor God zo'n. En die redt niet uit daar van hemel. Die redt van hier op hier. En dan hoort wat God zo'n being God wills this positive. Det er positivt. Det er dårligt. Det er mooi. Jeg zal maar lezen gisteren på der Facebook. Det er frukter. Und die, Gott sei Dank, das über die Hand gleich nicht so mit den Bahns mit dir. Wo sitzt du denn? Wo fahren wir hochfahren? Wo fahren? Wer sind die Hochfahren? Ja, wer ist die Knoten abfallen? Hochfahren. Der Hochfahren. Wer sind Hochfahren? Weet je wat? Van je hoofdlaag zijn wat dan ja, negatief ding. Ja, negatief ding. Ik zag de hoofdlaag. Ik zag de hoofdlaag. Stel je veel vroeg, wat is die hoofdlaag? Ik zag hoofdlaag. Weet je wat je erop zou boezen? Zag de voedsel zijn negatief. Ding wordt, wat is op een hoofdlaag? Wat is een hoofdlaag? Dat is waar ik verdriet. Kijk, ik denk dat je het zijn. Kom je weer een flesje met moeder brengen, dat is waar een hoofdlaag. Oh, dit is hoofdlaag. Of wat? Of wat? Zit jij hier wat we dingen hebben? Maar we worden positief dingen, dat wat we starten doen. Positief dingen wat er doen. Dus de mens denkt ze eerste. Wie veel negatief zijn? Negatief dingen. Wie wil je doen zijn? Ik moet zeggen, somebody me goed niet hebben, ik ben dus verklaard.
Und wir wollen sagen, Dankeschön, wir sind aber eine halbe Verdrängung und schlafen es gut. Leben wat an. Leben wat an. Die werden alle anderes. Doei. Leben wat an. Clean, wat groot. Doei. Leben wat an. Dus nicht, du musst tief mehr wat an. Das ist eine Garantie. Du gut verstehen, du kann nicht liegen. Jesus hat gesagt, wer een neue Welt, mijn grootste welt. Want dus China moet eigenlijk wel clean zijn. Het kan je ook niet zelfs in die huis. Het kan je ook zo opgeruimd in die zelfs beschouwen, was niet clean zijn. Was clean zijn. Het is Gods ding, you know what I'm saying? Het is Gods groot. Leg aan. Gods maakt, sport, die bouwen het zijn. Dus we leggen aan. Dan zijn we groot. This is powerful. God's is powerful. Kolosser 3:23 en alles wat aan mij gedaan. Doop van wat ons met hem hart en weg van de mensen. Dus geworden dat die van hart en vergelden van de wacht en treden worden. Wils gedooid in hart Christus. Wil beaardigd wat de aardigd kreeg. Wat hij gedaan had, du hast schijn hoe je schijn van die persoon. Alles wat gedaan. Dat zo was voor Jezus. Alles. Iedereen. Alles wat ik heb gedaan heb. Toilets reverse. Garbage laag maken. Garbage opheben. Dat op het kleinste ding moet be clean aan. Op het dood ons van te Jezus. Want hier in voor garbage ram lief. Die zou Jezus komt te leven. Die moet reden onder reizen. Van heeft het op dat er niet meer knap doet. Zijn die slecht. Die moeten ons knooien in garbage oplezen. Wilt zoveel hebben we van ons te doen. Dood ons van hier te Jezus te gaan. Jeder ding van tanzen bij God en worship team. Geef nooit niet. Jesus. Daar te boven tag. Geef nooit niet. Jesus. Je boven van die predien. Jesus. Die door de hers. Jesus. Die door de vloebos. Jesus. Jeder ding van Jesus, Jezus en Jezus. Wat about met die dingen wat we aandoen? Wat de Heer het heeft opgetruid, speciaal wat de wat je telt hoe we die dieren dingen met je, we gaan met de aan. Als ik ga doen, als je hier ook doet, nou, dat is de. Die betoeld dat heb ik van Jezus gekregen, dat doe ik van Jezus. Tag, bedreig, wat het hebt je eruit voor, maar ik krijg nou wat je moet ik niet. No, de Heer zijn die betoeld. Zo hebben we vielleicht gezegd in de laatste 10 Häuser, du von Sand in auch die Kraft. Du wie wichtig mit den Dingen aufgehoben, das ist Jesus. Wir leben nicht für uns, wir leben nicht für die, wir leben für Jesus. Und wir die Dinge tschüss und hüß, wo wir die sind, wo wir sagen, leben für Jesus, der wird das durch Himmelsspur sein. Wo das schön gut, wo das schlecht sein, wo das fun sein. Weil wir das Christenleben als fun, da wird fun sein, wenn dort nicht, dann ist es nicht nur Christenleben. Oder noch gesagt, wenn er spur sein, oder einmal plus zu lachen sein, no! Was die Bibel sagt, wenn du danach ruhst, je dacht je het zon waarop? Het waarschijnlijk. Zeg, plus even een avond de piste. Was morgen is, dus jullie waren vrij. We hebben niet de band blijven. Wie de band zijn. Hoe we de dag, yes, we go. We zijn team, dat die waarschijnlijk blijven stoppen, het leven. Dat die liegen, dat zijn onze gevoelens. Ik heb je niet nu goed. Ik ben nog daar. Ik heb er niet band blijven. Dat is echt de geloof, man. Ik daar. Glauben als was van de getest. I mean, because we weren't started. Because of doing yet, Sean. Because we sind gestartet, ist das Leben. Und nu leven met aan. Amen. En ik denk, maar we den hart bountiful, den full pleasing, hij brengt overstaat. Zo hoe geloven als het aanmelijk aan te geboren. Wils we zich dat hoe dat mag kruipen. Dat hij essen en hij belonen als gedooid wordt aanzien. Ohne Glauben, als er aanmelijk dat hij geboren. Wils we zich dat hoe dat mag geloven. Dat hij het belonen is. Om die doen dan wat je gelooft dat hij het belonen is. Hij wordt ons beloond. Jullie probeer dich maar die en onderchannel zien. Jullie probeer dich maar beneden. En dat channel gemaakt hebben. Dus we gaan ooit bij ons beloond. Dat is nooit niet belangrijk.
They beloont ons. De wat daar mensen doen. Van ik heb ik geen omzet, daar ik van niet wat somebody else they want down. What down dat zeggen. Veel behalve veel daar hier daar people somebody beloont veel gezien. Heb ik wel van het zelfs en goed in. Ik wat het stil wat gaan. Wil somebody is doing it daar ik wat er term. En wat we were doing, we were feeling see. Er worden zoveel gelegenheden zijn, dan word je maar gezegd, Paul is er weer in. Dat is veel te zeggen dat je hebt verstaan. Dat is wie dat woord beleven door. Maar ik wou zeggen, amen, Paul zegt. Want niet een dag van dat je raakt was. Dat feit het. Maar voor dat 22, wil je zijn zien wordt, geschoven dat Christus Jezus gedood wordt. De God verheer weet je meer taal aan dat wie door bijna woorden zal. Wie zijn geschoven aan Christus Jezus gedood wordt. Det må att vi förstår vad vi dör ens nicht brüder kubjes för dig. Vi dör nicht something till hans vårt för dig. Jesus har förenat till dom och gärning för dig. Vad vi köpte för dig, det blir vi redan. Och vad vi dör, det styr livsans erst till liv att de. Nu, liv att du sagst, det mesta vi lära min här dig, vi märker upp dig, det vi nicht mer vårt för dig. Och vi var långt kring. Och vad det är för dåligt sen. Det var samhällspavel, gränsmotiv. Då är vi pavel, mamma, väl, amma, man, det kan jag sig åls för dig. Vi var över det frivilligt på det. Det är något som vill träna oss, men det är alla glada vi kan bli då. Då ska jag gagas. God är våra hårt. Det är ändå tjänans belön. Och vad det vill vi det belönar till det krävs as vill vi sjå in joint. Vi sjåf för Jesus om sig sjåf av. Då sjåf det. Jesus vill sjåf av vad vi dansar. Och vi sen stod det där ut på hand. Men vi läste om Paulus and igen ett Paulus och sin in. Vad ska leva där som blir vad jag sitter här och känner. Läste om det. Man är på en daarna Bijbel zijn we bij globale trend zijn. Hier gaat ze tract, mag ze niet jeugd. Die buren niet van titles, die buren niet van helden, die buren niet van de predikers, die buren van Jesus Christus. Wir sind ein bekommen en Christus Jesus. Jeder einer ist in verschiedenen Glied. Aber daarna, wat wir lernen, Römer 13, Vers 7 sagt, gegen alle und die entschuldigt sind, tags zu dem, wem die tag, salt zu wem die salt, parch zu wem die parch, und jed zu wem die jed traf. Jeder ein traf something von dem. Die sind nicht in der Government, ans die jed nicht tags. Aber für dort, wo die das, die jed in ihr. Und dort ist jeder einer schuldig zu tun. Die jed nächsten Tag. Die Position, wo die nächsten haben, wo wir die erzählen, wo du wir in ihr, dat die sieben, dat die moed werden. Dat waarlijk partaking van dat. Want die zit te hebben gehouden. Dan was je zien. En zien wat dat betekent. Dat wil je die next year. Want wat die opgans als het die nooit van je. Want ik opgans zijn even een schwammig kind wat je hebt. Dan wordt je een niemand zijn. Dus ik ben zo'n liefde. Dan zie ik snel. Ik weet niet met je. Wat ik zei niet. Het is zo schwaar. En dan is het on earth, yeah, and worship team designed the person how people the worship is ending. That's like what we need to us all. Als ook voor je aside, die surely best te zien. Wat had ik best te zien? Zie je hier die mens? Slip je de ieder persoon. You know the very best, but chance that grass is on all of the work in time. Because either they're going to join, they're done. As I said, it's and inside GDP. Die clear. Before plus of who they give exactly maybe I'm fight no, the was given fight long clear. What's in the fight long? Actually, was in prophecy. Because there's a few they go there, the between Elijah and the three between like that, Elijah, the prophet, what killed it?
En tjej betekent Elijah prophesied, the chief of the prophesied, that's quite low. That's the end of fight. So whatever du was hier, is niet wat tegen whatever du was vader kweerstaan, dat je hem die. So in jou veel laten van jongens niet. Maar wat ze zeggen dat een jongen ziet me, maar ooit op de helft van jou, ik vraag me vanuit jou, wat in Gods werk vanuit af wat aan ik zeg. Dus dat. De champ are. Die mir nicht aufgänzlichen sehen, Janik da nicht, so wohnen stond wel aan, en mensen die broer aan, dan spreek ik, die worden afbreken, die curse ik, die worden niet compleet, dat is mina. Dat is vluchten, is dat. Die zeggen, God, zet mina schijngoed, dat zeg. Ook dat het nog beter wordt, wat er dan ging. Maar die ooit posits, die gaat veel China street, ik smiling veel alles, iedereen, dat zeg ik. Zij dankzij God dat hij smiling kan. Ik vraag me voor de lief. Ik trouw van het vrijwillig is, dat ons op. Alles wat voor niks vrijwillig is, voor die op. En wat? Het is slecht geloof je. Ik geloof dat, je hebt het op. Die kon zo geloof, had het op. Men, zo ik moet niet hebben, baars, kreeg die man hebben. Zo, ik moet wel, ik alweer. Op een nacht leven heb je een ding gehad. Herns in huis wat dans, or let's start to die. All the moon die. Babylon's weer op de boot, die mensen, wat een man zeggen. Ja, excuses, give out. On a couple as after this happening, I'm gonna put is spiking. Nicht wie old cookie in dem Hals ist no. Dort ja stinkt und hier mir los, dort hat gerickt. In the urinal. Sie haben dort gemacht. Wir nehmen den nicht ab, wenn es zusammen wir kommen. Wir nehmen ab, dass Jesus hat mir abgenommen. Wir nehmen den ab, Leute, den Deut, den wir Jesus hat mir Leute gedeutet. Nicht ha. No, we don't do it. Do we? No, we don't. But if you feel not clean, what? You hear somebody else. The stuff. Banning shit. We got friends of. Grove. Barney. And what? Rattle. And freehead. And after prosperity. Or beside. It gives us evil. Amen. Welche Abstimmung habt ihr? Op de cent. Jesus Christus. Wat aan cent. Dat is. Ik zeg je schat. En dat je mijn schat hebt, dit verlaat me niet. Dus ik doe den zien wel. Den zien wel is aan te pleasen. Als wel. Als voorbeeld. We zijn hier te zijn. We zijn hier te niet pleasen. Wat het diep pleasen. Wat we doen. En ooit habe ich hier gesagt, die Goodness, die wir sein. Und wir sollen tun, dass wir dem Tasten. Und wir sollen das so tun, was uns lehrer ans Herz denken. Was du, Jesus. Du wegen schäd wie uns Maya so zu hören, dass du was Jesus, dass wir Partner pleasing sind. Dus online zat beren, geven in hurts, in huis, en alle helgen aan de bel. Dat dit mindset van ons will move before it for pleasing. Before what you please for, en wat je wat beziert, de verloren worden as I, de leven as ik meen, dat je hier den Herren weer weer te heeft hebt, en voor wat je please for, en daar staat, waar vele, raad, geheil, delivered, Lord, in Jesus Christus name. Jesus, dank je. Jesus, dank je. Want u was succesvol zijn. U was rijk zijn. Want u was gesatisfied zijn. Tevredgesteld zijn. En als u zegt, is voor die en voor die was te serve. Jesus, ik wil schrijven te doen. Het is mijn krijg dat mijn man zegt, het is mijn dat is mijn krijg dat man dat niet gedaan heeft. Dat is mijn krijg dat. Maar ooit aan deze willen we leven, die doen de woorden dat is doen.
Gastoin. En dit leven van die wel doing de wat begina superiors met wat we niet en share op je zei en wat dan. De wat zich en merk. Van de plus van de al steun aan een grindje van is. De waarin is team door wie was dat. Van die een grindtas, Jezus Christus. Die wie het wat has. De woord is van jou je vallen wie jagen. Dan moet die boy. Dat wat daar die saas die 180 fructeert. Jezus zegt bij je, maar Gino aan je voor de België, maar wie ik dit woord van jou vallen al met je vallen zijn. Wat moet je gewend hebben? Wat moet je in hebben? Durf je vliegt met dit woord. Je strijdt iedere dag met die woord en je beste durf je geloven. Zodat wat de vrucht brengt het niet voor haar. Haar zegt, je was de tier voor haar, dan was het veel van. Dat wil ik dan. Zeg je, yes. Come on, your back. Well, guts. That was all that's deep and the sharp. Spanish to one English. See, the older chunk, when I began empty, I should work. It was the best game. So, yes, that it was the much of it's not been what I found shine, sunshine, or sun. Inside which feels thrown out. It seems that it's grass and see sit. What the shady has their sin. I would express fraction power by gaining sweat. For the for the expressive fraction power operations. The power that Jesus growth from. Oh, that's what we see with challenge. It's dunamis power to heal, to set free, to release, to bind out, to loose, to heal. Jesus. Simon, he did things I said, I'm not God's word and can't do. He has a deal out of us because mom or dad is changing her. He is all the changing her. So you need life without the hand is body. So I believe in only pop. You want to live on outside of the show of relaxation. Nicht die Welt wieder Ding scheinen an uns vor.
Wat had ongevangen? Wat had ongevangen? Door te bezorgen, door te brengen, door te leven, door te leven, door te vergeven, door te zijn bij Jezus is. Het leven lang, je wat met mensen zingen, wat wie gaan, wat die zelfverständlich zijn en dan die Erde zingen. Dat is nog wat ware in de Christ. Dat is best ware in de half te leven ongevangen. Maar dat is voor een ontvangen die moet gewaschen worden. Die moet geholpen worden. Die moet vrij worden. Die moet vergeven. Die moet losdoen. Die moet gewoon doen. Die moet afhangen te zegenen. Dat is voor een leven ontvangt. We hebben het niet volbracht. We hebben het niet gebracht. Vele van ons steeds zijn ervaring voor de haak. In een van ons had ik weer te vrij op stil onzaak. Had je zijn boodschap gegeven. Dus die leven afgelopen persoonlijk. Die leven afgelopen van. Ook die zo'n prospering. Zodat alle het wat prosperen. Je kan de slechte bestemmen. Zo. Je zei, die was prospering zo. Zo prosperen. Onze soil ligt tonen. En heeft het eeuwige ontdekt. Alles struggle, alles is schwach. Ze geeft als wirklich bedoeld op te zijn. De soil is krak, die onze up and down soil. Onze plant was groenis, was het laagnes, de golfer. Dat is de soil. En nu ben we de soil gezet zijn. Zodat die kan tonen. Dat je de area van het leven. En wat heb je gehoord voor? Dan moet das Gesetz bekannt, die dazu. Die Leben von Leben sind von Bußen. Onze dagdagelijke leven als Bußen. Viele dingen zullen zijn kwaad gaan uitvoeren voor allemaal Bußen. En vraag afwijken direct dat je dat staat allemaal Bußen. Die wordt sparen en zo in die vastgezinnen. Die was niet in zender, du hast gesendet. En dan dauert dat bekannt en I plead the blood. The blood of Jesus wash away every sin. Jeder sin, vi hade bekanta när sitt tredje förgaftans dott blod. Dott blod, ohne blod hast du nicht gegeben. Und dann stod vi an den Gläubigen, die säger vi får det. No, de brock heulen. Alltså så är vårt förbund, vi synder dem. En dan maak je van je shabusi doen en de bloed van al je doen dat we vergeefs zijn. Dan doen we resurrection power. Afweerstoel ons kroop. Die wil het zijn. Dezelfde kroop van Jezus van de buurt geleefd en die waren voor de mens. Die en de wie, want die waren voor een baas. Wil ik zeggen? En dat klopt je zeggen. Zo wanneer die leeft, de afweerstoel ons kroop, dan moet je dat release in je zo'n geval. Trag op die area waar je zondig had. Wenn man echt doch nicht verloren will, dann hast du unten het venster van de bed. Du wordt het niet allemaal waarom. Er die niet verstaan wordt, helemaal van het doel te de zoiets te brengen. So release, want je hast muziek. Dat de resurrection power releasing inside of me. En dan krijgt ze het niet gegeven, pastor. Stop, line up die de zoil is hier ben. Du sagst mir echt release. Resurrection power, Abwehrstuhlungskraft, till de Leuten weggesendet hat und geheilt wird. Release it, Jesus. Du hast Abwehrstuhlungskraft in mir. Aka. So wir haben uns nicht bekannt. Und dann release resurrection power, Abwehrstuhlungskraft und wir können geheilt sein, so wir prosperen können. Viele von uns können nicht prosperen, du weißt ja nicht. Wir sind uns voll so verbinden. We hebben onze zoilfocus. Jezus ging het werkelijk aan onze zoil. Maar onze zoil wordt gewild zijn viele physical, physische dingen worden opgewild worden. Je kan dus de open been op vele mooie vertellen. Körperlich en op krijgen die de geestelijk finances, beter finances kan ik zien. Wie zoilisch mooie want ik doe maar aan de wild worden. Work prosper. Even. Our soul lost. Amen. Jesus, ik dank u voor hem. Ik dank u voor de zin voor hem, voor het bloed. Ik dank u voor het persoonlijk stroom. Wer weet dat ik dreimal sagen. Onze Reichsvorderung erst darf er abstimmt. Dankeschön, Jesus. Darf de Tübels abzustimmen. Ze wie raakje voor ik word. Hoe mijn raakje voor ik? We gaan ons raakje krijgen. We gaan ons raakje krijgen. Wat van raak? Sünden vergeben, Geheulen,
prospering. Those answer durch the highest opposition. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Lov God. Låt oss göra något för fredags för att höja ord här. Jesus, vi dankar dig. Halleluja. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Woo. Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. We will shout for joy. Amen. Santiran. Oh, hallelujah. Santiran. Someone. Santiran. Santiran. Confidential. Amen. So, begin by your lines on. Vi säger en Gud, sträck den Gud för Jesus, för dig mot dem hysen. Då råder sig stiligt, det är mot dem glöj. Trak så, dans i kamera, då stets i kamera. Vi säger shalom, shalom. Batsenda, hiram ni dash, klaktiens Marius. God om vi, stinbuen, ett ernet, ett pandat. Amen. Halleluja.